3 juni 2023. Dat betekent dat Hogerzaal nu 14 jaar bestaat. Dat Middelburg beweegt dat hij dus intussen 9 jaar bestaat. En dat zijn allemaal initiatieven die dus uit de wijk de Griffioen komen. Wat zijn die kinderen hier nou allemaal aan het doen? Nou ja, dat zie je. Ze zitten in de sloot kikkers te vangen. Ze zijn op vlotjes aan het varen. Ze gaan door de nieuwe brug die er gebouwd is. Enfin, ze zijn overal bezig. Misschien zijn ze wel hutten aan het bouwen in het bos. Ik heb geen idee. We bestaan nu natuurlijk meer dan 10 jaar. En er zijn natuurlijk af en toe wel wat updates geweest. En dat moet natuurlijk ook in de Je moet komende met je jaren. tijd meegaan als het om kinderen gaat. Precies, maar uiteindelijk is gewoon een natuurspeeltuin zoals dit ideaal voor kinderen. En of je dat dan nog een beetje aankleedt met dit of dat. We doen natuurlijk ook schooltuinieren, al dat soort dingen. Ja, dat blijft wat mij betreft zeker bestaan. Ik weet dat heel veel in de Griffioen leeft, hier uit een directe omgeving en ook uit de stad Middelburg zelf, dus de kern, binnen de ballen. Ja, we zien daar heel veel mensen die inderdaad hier gewoon hierheen komen met kleine kinderen om te spelen, want het is gewoon hartstikke leuk. En daarnaast is Hogerzaal ook bezig om te kijken of ze hier wat alternatieve energie kunnen opwekken en eventueel het goedkoop winnen. En proberen dan het weer tegen een hogere prijs te verkopen met behulp van een thuisbatterij. Ja, maar ik stond aan te kijken en ik had al gehoord dat er een windmolen komt en zonnepanelen, maar die staat er nog niet. Bij dat project ben ik ook zijdelings betrokken en het uitwerken van de technische details kost gewoon heel veel tijd. Iedereen moet helpen. Het is niet alleen de gemeente. We hebben heel vrijwilligers, organisaties, instellingen, donateurs. Dit is van ons allemaal, niet van de gemeente, dit is van ons allemaal.